Yo mensen, welkom bij een nieuwe video. Hjultka Floris en vandaag heb ik de allergrootste megadoos opening ooit op mijn kanaal voor jullie. Laat een like achter, we gaan voor de 1500 likes. Dat is super moeilijk, maar deze megadoos opening verdient het echt wel. En ben jij nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Abonneer op mijn kanaal. We hebben op dit moment zoveel abonnees. En druk ook even op dat belletje, want dan kan je gelijk erbij zijn bij een nieuwe video. Maar ik zit op de account van Thijs. En Thijs, je bent een strijder. Dit is niet normaal hoeveel megadozen Thijs heeft opgespaard. We gaan even met z'n allen tellen. We gaan het eventjes doen, jongens. Dit is namelijk niet normaal. Oké, we tellen met z'n allen, ja? 1, 2 megadozen. Daar gaan we dan, hè? 3 en 4, 5, 6, 7, 8 en 9. En dat was 9. Maar dan hebben we deze ook nog. 10, let's go. 10, 11. En 12, 13. En 14. En 15, 16. 17. 18, 19. 20, 21. 22 megadozen heeft Thijs opgespaard. Thijs, je bent een super grote legend. Wij gaan dit dus allemaal openmaken. En laat een like achter. Ben nog niet geabonneerd, abonneer. Ja, ik weet niet wat ik moet zeggen. Dit is de grootste megadozen opening ever gewoon. Ik ga gewoon eventjes beginnen met de nieuwe knokkers. Nu alvast te verzamelen. Dan zit dat in ieder geval op. We hebben hier Search. En hij heeft zelfs niet eens Gil verzameld. Wat een geduld heeft Thijs ook. Super bedankt nogmaals. En heb jij ook een hele grote megadoos opening? Stuur mijn Instagram naar FlorisVU. Maar we hebben nu al 2 knokkers erbij. En we zitten nu op 33 knokkers. Hij moet nog Nani. Nou, ik weet echt heel zeker dat wij Nani gaan pakken. Max, Sprout, Leon en Sandy. Ik denk dat we Nani, Max en Sprout kunnen krijgen. Maar we gaan het allemaal zien natuurlijk. Hij heeft hier nog gratis. Even kijken of ik hier nog iets mis. Oké, nou, dat zijn de munten. Jongens, is alles aan het opnemen. Alles is aan het opnemen. Ongelooflijk, deze megadeus opening. Dit is gewoon te ziek. Wij gaan gewoon beginnen met de allereerste megadeus. Let's go! En dat zijn 5 resterende items. Maar daar moeten we natuurlijk niet boos om zijn. Want ja, we gaan nog zoveel megadoos openmaken. Dat is gewoon niet normaal. Grote doos. Oké, wat zit erin? Ik ga wel redelijk snel door de grote dozen. Maar de megadozen ga ik sowieso spannend houden. Let's go, kom op. 6. Oké, ik weet niet waarom die zo snel ging. Maar we hebben 6. Let's go, jongens. Oké, wat kunnen we krijgen? Tick, Daryl, Spike, Jackie. Search 92. En 3, 2, 1, oh. Een sterrenkracht. Een sterrenkracht voor Shelly. Let's go dus, Shelly. Hoppatee. Dan gaan we ook eventjes qua upgrade bekijken. Dan doen we even de meeste trofeeën. Doen we bijna volgende rang. Doen we krachtlevel. Kunnen we dat ook een beetje in de gaten houden. Maar we gaan nu eventjes door naar het vorige seizoen. En dan gaan we daar gewoon even alle megadozen openmaken. Jongens, dit is insane. Dit is zo ziek. Kom op, let's go. 5 resterende items. Dan weten we natuurlijk dat er niet een nieuwe knokker in zit. Search, Piper, Mortis, Jesse, Penny. Gaan we door naar de grote doos. Ik denk ook sowieso dat we wel iets in de grote doos kunnen krijgen. We hebben zoveel grote dozen. Dit is zo ziek gewoon. Ik vind het oprecht mega leuk om te doen. Kom op. Ah, helaas. Hier niks in. Straks gaan we eventjes kijken hoe ver we zijn met de nieuwe knokkers. Qua krachtpunten en zo. Gaan we gewoon eventjes een balans opbouwen. Ga gewoon wat knokkers upgraden. Het komt allemaal goed, jongens. Kijk gewoon deze hele video af. Want dit is, als jullie van mega doos opening houden, is dit gewoon de video voor jou. Maar 5. Oké, 5. Daryl, Ems, B, Brock, Bo. Prima. Heb je hier krachtpunten? Hij zei tegen mij, Floris, gooi de krachtpunten op de nieuwe knokkers. Dus we, ja, we wisselen het gewoon een beetje af van Gil en van Search. Gewoon de ene naar Gil, de andere naar Search. Dat komt allemaal wel goed. En als we natuurlijk een nieuwe knokker krijgen, dan gooien we die ook in de mix. Het komt allemaal gewoon goed, jongens. Dit is gewoon allemaal genieten. Hoppatee, Gil en Search erbij. Super nice. Wat krijgen we hierin? Frankie. Dan hebben we hier nog een grote doos. En dan gaan we na die 2 megadozen gaan we even wat knokkers upgraden. Want dan hebben we denk ik best wel wat coins al verzameld. Hier zit nog Frank en wat M's in. Hoppatee, nog een coins. Dan doen we nog 2 megadozen en dan gaan we eventjes wat knokkers upgraden. 3, 2, 1. 5. Helaas. Maar ja, ik ben nu helemaal niet zo heel erg ontevreden als wij 5 krijgen. Want er zijn zoveel megadozen. 22, kom op! Ah, 2 keer op rij, 5 resterende items. Dat is wel jammer. 9, Ebit, Colt, Carl, Jesse. Dan gaan we even kijken. Oké, deze kan een kracht 9. Dat doe ik gelijk, want dat is natuurlijk een kans op ja, een sterrenkracht. Dus dat is altijd wel chill. Ik zou Gil en Search ook een beetje upgraden. Ik weet niet hoeveel coins we nog hebben. Oké, 1600. Zal ik Jackie ook een beetje upgraden. Let's go. En dan kan er nog een knokker naar kracht 7. Want we kunnen natuurlijk de gadget krijgen. Laten we dat dan ook eventjes doen. Want dan hebben we gewoon meer kans op gadgets. En ja, gadgets zijn chill. Maar jongens, we gaan gewoon lekker door. We zijn nog bezig met het vorige seizoen. De brawlpas van het vorige seizoen zijn we nog mee bezig. Oké, Colt en Daryl. Weer wat extra coins. En we gaan straks gewoon weer de balans opbouwen. Weer wat knokkers upgraden.
Dit is gewoon genieten. Dit is gewoon genieten, jongens. Oké, Frank en een tokenverdubbelaar hebben hier weer een grote doos. Let's go. Hoppatee, Rosa, Daryl, Carl en weer een tokenverdubbelaar. En dan hebben we hier weer een grote doos weer. En dan helaas, ja, we krijgen best wel veel 3 resterende items uit de grote doos. Maar niet nog een nieuwe knokker, sterrenkracht of ja, iets in die richting. Vorige keer gaven we maar Gale. Laten we dan nu aan Search geven. Als ik Search kan vinden, daar is de grote vriend Search. En dan geven we deze wel weer aan Gale. Waar ben je, Gale? Gale? Daar is Gale. Let's go. Oké, dan gaan we door met deze grote doos. Wat zal erin zitten? Nee, helaas niks weer. Terwijl het muntje is super chill. De knokdoos, ja, daar zat waarschijnlijk ook niks in. Nee, inderdaad. Grote doos. Oké, 3. We hebben een kans. Maar nee, helaas ook niet. 50, wel veel. Hebben we hier weer een megadoos? 3, 2, 1. Kom op. 5 resterende items. Oké. Qua geluk zitten we op dit moment nog niet super goed. Maar ja, dit is gewoon een marathon, jongens. Dit is geen sprint, dit is een marathon. Er zijn zoveel grote en megadozen die we gaan openmaken. Dus we kunnen ook gewoon een slechte start krijgen. Want ja, we kunnen altijd nog een callback maken. We zijn nog lang niet op de helft van alle dozen. Oké, nee. Die willen we niet naar Jackie gooien. Die willen we naar Search of Gale. Gewoon degene die ik als eerste zie. Let's go. Oké, dan hebben we een grote doos. We hebben kans. Maar nee, helaas niet een nieuwe knokker of iets anders leuks. Hier hebben we weer kans, maar helaas ook weer niet. En als ik gewoon zie dat er niks is, dan tik ik gewoon snel door. Want ja, ik kan heel langzaam gaan doen, maar dat duurt deze video een half uur. Er zijn echt namelijk zoveel deuzen. Oké, Frank zit, we hebben niks. Hebben we hier wat coins. Knokdoosie zit ook niks in. Deze gaan we dan wel weer op Search geven. Of op Search gooien. Waar ben je, Search? Daar is onze grote vriend Search. Hebben we een reactie. Niemand boeit reacties. En dit is een 7 sterren uit. Let op. Oké. Ja, wel weer 5. Ik ga er ook gewoon... Ik wil weg van die 5. Weg van die negativiteit. Boom. Let's go. Wat de hel? We hebben nu echt al 6 keer op rij, denk ik. Of 5 keer op rij. 5 resterende items... 75, wel heel chill. 5 resterende items gekregen uit die... uit die megadozen. Dus dat is echt niet zo'n chill begin. Gil, waar ben je? Let's go. Gooien we gewoon lekker weer op Gil. We kregen net heel veel search. Oei. Ik dacht daar eventjes omdat ik 43 coins kreeg. Dat ik heel even dat er wat in zat. Maar het is onder de 35 coins. Als je onder de 35 coins krijgt uit een grote doos. Dan zit er iets speciaals in. Maar. Jongens. Wat is dit? Ik weet het niet. Misschien moeten we even gaan overswitchen naar het huidige seizoen. Ik zal deze in ieder geval even gooien op Search. Nou, weet je, we blijven wel gewoon op dit seizoen. Want ja, we zijn alweer bijna. Oh nee, we zijn helemaal niet bijna. Dit is echt niet normaal. Dit is echt niet normaal, jongens, hoe groot deze megadoosopening is. Ik besef het oprecht nu pas. Weet je wat? Ik verzamel even deze gold. En dan ga ik nu eventjes weer een update doen. Kan er een nieuwe knokker naar kracht 9? Nee. Dan gooien we deze naar kracht 7. Let's go. En dan gaan we ondertussen eventjes search upgraden. Kan die? Ja, die kan naar kracht 7. Let's go. En dan doen we ook Gale even totdat de coins op zijn. Jackie nog even upgraden. Ja, we hebben zoveel coins. Oké, dan gaan we nog even terug naar het vorige seizoen. Want daar waren we nog lekker even bezig. Maar ja, lekker bezig. Ik weet niet of we heel lekker bezig waren. Oké, hier zit dat in. Inderdaad, 3, 2, 1. Ik hoopte heel erg daarop, Nani. Maar een nieuwe gadget is ook niet verkeerd. Kom op. Oké, we hebben nu nog maar 1 keer 6 resterende items gekregen. Ik ben er niet blij mee. Kom op nou, gun ons. 7, kijk, dat is het betere werk. 2 nieuwe items dus hierin. Carl, Frank, Daryl, Ems. Oké, Rico. Een sterrenkracht, dus we krijgen nu minimaal nog een sterrenkracht. En, Of nee, toch niet? Ik wist niet dat dat kon. Ik dacht altijd dat je de eerste iets beters, slechters kreeg dan de tweede. Maar dat kan kennelijk dus ook andersom. Oké, dat is echt letterlijk de allereerste keer dat dat bij mij gebeurt. Maar wel goed om te weten natuurlijk. En ook helemaal niet verkeerd. Ik bedoel, een nieuwe sterrenkracht en een nieuwe gadget is zeker niet verkeerd natuurlijk. Oké, dan doen we nog eventjes deze. Dan hebben we hier weer 100 krachtpunten. Laten we die dan gooien op Gale. Want Shirt staat nu een beetje voor. Kom op. 5 resterende items. Dan gaan we er gewoon wat sneller doorheen. En hier weer een reactie. 500 krachtpunten, laten we die op Search gooien. Dan is Search al bijna max level. En dat is sowieso super chill. Search is een goede knokker. Let's go! 6 resterende items. Zo wil ik het zien. Bedankt, Brawl Stars. Wat zal erin zitten? 3, 2, 1.
Wanneer krijgen we nou Nani? Ik wil sowieso Nani krijgen, hè. Ik word lijp als we geen Nani krijgen. Maar jongens, er zijn nog heel veel megadeus te gaan. Dus we hebben nog heel veel kans. We hebben sowieso Tsukotsi om natuurlijk nieuwe sterrenkrachten te krijgen. Maar we hebben weer heel veel coins. Dus we gaan eventjes upgraden. Deze kan naar kracht 9. Dus we hebben kans op sterrenkracht Rosa. Search, laten we die ook even upgraden. En voor de rest kunnen we een nieuwe knokker naar 7 voor gadgets. Let's go. En misschien deze. Nee, die kan nog niet. En B misschien. Oh, we hebben niet genoeg coins voor B. Oké, dan gaan we gewoon lekker door. We zijn nog steeds bezig met het vorige seizoen. Ongelooflijk. Thijsje met een grote, grote legend. Dit is echt super, super vet. Ik denk ook dat jullie hier mega erg van gaan genieten. Ja, als je van megadeus opening houdt, is dit gewoon de paradijs. Dit is gewoon het beste van het beste. Oké, laatste megadeus van het vorige seizoen. Kom op. Kunnen we het goed in de stijl afsluiten? Nee, helaas dus niet. Tara, Rico, Bibi, Barley, Bo. Let's go. Hé, dat rijmt ook. Dan gooien we deze even allemaal op Gil. Niet meer op Search, want dan verspelen we heel veel krachtpunten. En dat willen we natuurlijk niet hebben. Hebben we hier nog eventjes wat grote dozen op een rij. Ik zal wel eventjes snel er doorheen gaan. Oké, kom op. Dit is zo raar. Dat heb ik zo vaak. Waarom krijgen we dan Nani uit een grote doos in plaats van uit een megadoos? Dat is altijd super raar. Maar dat is altijd mijn geluk. En ja, ik klaag natuurlijk niet. Het is alsnog super chill om Nani te krijgen. Dan ga ik nu even Gil upgraden. Boom. Dan kan die in ieder geval de kracht 7. En dan gaan we nu de krachtpunten gooien op Nani. Want hij wou dat ik de krachtpunten gooi op de nieuwe knokkers. Dus dat gaan we dan sowieso eventjes allemaal doen. We krijgen überhaupt mega veel krachtpunten. We kunnen het allemaal niet meer bijhouden met de coins. We hebben te weinig coins voor de krachtpunten die wij krijgen. Maar kom op. Let's go. Weer 7. De tweede keer 7. Ik heb echt goede hoop. Laten we er gewoon gelijk doorheen gaan. Kom op. 3, 2, 1. Sterrenkracht. Nice. Van Brok. We hadden net al een nieuwe sterrenkracht van Brok. Nu hebben we er dus nog één. En weer dus de gadget na de sterrenkracht. Totem van Bo. Super chill, jongens. We hebben nu dus al 2 keer 7 resterende items gekregen. Ik heb wel zo'n gevoel dat het misschien nog wel nog een keer gaat gebeuren. Maar wat kunnen we hier krijgen? Ems en Jackie. Jessie. Hier zit niks in, helaas. Gaan we gewoon nog even lekker door. We moeten even wat meer muntjes krijgen. Want we moeten echt eventjes nu een beetje bezig zijn met nieuwe upgrades. Nee, zie je, we hebben nog maar 900 coins. Dat is niet zo heel veel, jongens. Kom maar binnen met die coins, Brawl Stars. Ik vind het even chill nu om veel coins ook te krijgen. Want er staan een aantal upgrades staan er klaar. Oh, ik dacht heel eventjes. Ik weet niet waarom, maar ik had zo'n gevoel dat daar wat in zat. Oh, let's go. In deze wel. 3, 2, 1. Weer een sterrenkracht. Rosa plantenleven. En dat is super chill. Want we hadden Rosa net geüpgrade. Deze gooien we even op Nani. Want Nani is nu best wel laag. En dan gaan we even kijken. Hoppatee, Daryl. Ah, daar hebben we niet genoeg voor. Jammer. We hebben net niet genoeg coins. Wacht, dan ga ik eventjes snel deze collecten. En dan hebben we nu nog steeds net niet genoeg coins. Wow, en dan collecteer ik even deze. Dat is gewoon chill, weet je wel. Want dan hebben we gewoon kans straks op een sterrenkracht voor Daryl. En dat is gewoon veel handiger. Let's go. Daar hebben we hier meegedoos. Misschien zit de sterrenkracht van Daryl hierin. Nee, helaas, helaas, helaas. Crow, Barley en Jean. En weer een grote doos. Kom op. 3 gestegen items. En helaas geen nieuwe item. Hier natuurlijk ook niet, ja. De kans dat we iets in een knokdoos krijgen is natuurlijk wel heel erg klein. Maar we hebben best wel veel nieuwe dingen ook. 19 coins en we hebben 2 nieuwe items uit de... Deze video heeft alles. We moeten alleen nog een 8 gestegen items krijgen. En heeft deze video letterlijk alles gehad. Dit heb ik nog nooit gehad. 2 nieuwe items uit een grote doos. Kom op. Een gadget en... Een gadget. 2 gadgets. Waarom geen nieuwe knokker? Maar wat de hel. Dus mij zie je nooit klagen, jongens. Gewoon 2 nieuwe items uit een grote doos. Hebben jullie dat überhaupt ooit gezien? Ik eerlijk gezegd niet. Dat is echt... Dat zag ik ook totaal niet aankomen. Ik zag wel 19 coins. En toen dacht ik al van... 19 coins is wel... Heel weinig. Oeh, Crow kan... Oh, we hebben niet genoeg coins voor Crow. We hebben niet genoeg coins voor Crow. Ik dacht al, 19 coins is heel weinig. En toen gewoon 2 nieuwe items uit een grote doos. Maar kom op, let's go. 7. Deze megadeus opening is echt niet normaal. 9 Bibi, 10 Search, 21 Rico, 42 B, 45 Gil en... Weer een gadget. We zijn ook echt wel lekker aan het aantikken met die gadgets. Maar eigenlijk wil ik nog wel even Sprout gaan krijgen. Of Max. Ik vind dat deze megadeus opening verdient dat wel. Oké, helaas 5. Dan gaan we er snel doorheen. Hoppatee. Hebben we nu wel genoeg trouwens om Crow te upgraden. Ja, we hebben nu wel genoeg om Crow te upgraden. Doen we gewoon gelijk. Hebben we gewoon grotere kans op een sterrenkracht voor Crow. Maar jongens. Dit is echt allemaal insane. Ik vind het zo ziek. Oké, dan hebben we deze krachtpunten. Gooien we die op en Nani. Want Nani is nog best wel laag. En hij wou dat ik het gooide
op de nieuwe knokkers. Dus dat doen we dan ook gewoon lekker. Hoppatee, wat zit hier in Dynamite? Oké, boy, niet heel veel. Ik ben nog steeds een beetje flabbergasted eigenlijk van die grote doos van net. Ik heb dat echt nog nooit gezien. Twee nieuwe items. Oh nee, niet naar Ems, naar Nanietje, dankjewel. Ik heb dat echt nog nooit in mijn hele Brawl Stars carrière gezien eigenlijk. Laten we gewoon eventjes Nani een beetje upgraden. Ik vind het een beetje triest dat Nani kracht 1 is. Laten we die gewoon even upgraden tot we geen krachtpunt... Ik wou eigenlijk zeggen tot we geen coins meer krijgen. Maar tot we geen krachtpunten meer krijgen. Ik verbaas me wel, jongens. Dat echt letterlijk in al deze megadozen we alleen nog maar Nani gekregen hebben. We hebben wel echt mega veel gadgets gekregen. En mega veel sterrenkrachten. Kom op! 7! Dit is de derde keer 7. Eigenlijk de vierde keer 7 resterende items. Of in ieder geval de vierde keer dat we 2 nieuwe items krijgen uit de megadoos. Er moet hier haast toch wel een nieuwe knokker in zitten, jongens. Kom op! Let's go, Max! Hoppatee, Max is binnen. En... het spawnt! Het is niet normaal! Ik zei het net nog, we zijn rood gekleurd voor deze mythische knokker zo. Ik zei het net nog, ik vind het wel balen als we nou geen Max of Sprout krijgen. We krijgen ze allebei niet laat daarna in 1 megadoos. Jongens. Ik kan gewoon met een gerust hart deze megadoos opening eindigen. Ik denk dat we ook al bijna klaar zijn. Ja, we zijn ook al bijna klaar. Damn, deze... dat is gewoon niet normaal. Dit is gewoon echt niet normaal. Kom op, geef me nog een keer 7. Oké, 5. Ja, maakt me nu niet meer uit. We hebben alle nieuwe knokkers die we in ieder geval op hoopten, hebben we nu gekregen. Laten we deze op Sprout gooien. Ik denk dat Sprout wel iets beter is dan Max. Ongelooflijk. Echt. Alles wat je kan zien, hebben we gezien in deze megadoos opening. En dan gooien we deze wel eventjes op Max. Om het een beetje te verdelen. Maxi. Waar ben jij? Daar ben je, Max. Nou, jongens. Dit is echt... Thijs, je bent de grootste legend die ik ken. Ik denk echt dat mijn kijkers sowieso hier ook echt ontzettend van genieten. Laat die like even achter, jongens. We moeten even een record aantal likes krijgen op een video. Want... veel beter. Ik denk niet dat iemand ooit meer megadozen dan dit ooit kan opsparen. Maar kom op, jongens. Een van de latere megadozen. Helaas 5. Ik zal er even snel doorheen gaan. Maar hoppatee. Heel veel wel voor Sprout. Dat was super chill. Dat was trouwens ook de laatste megadoos. Zie ik nu. Er komt een einde aan deze ontzettend zieke megadoos. Het is ook... ik ben er snel doorheen gegaan. Maar we zitten alsnog op 18 minuten. Oh nee. We zitten alsnog op 18 minuten. Wat voor een megadoos opening best wel lang is. Vaak zit ik net boven de 10 minuten. Jongens, dit is niet normaal. Heb jij helemaal tot het einde gekeken? Laat even achter in de comment. Ben je sowieso een strijder? En jongens, er komt ergens anders ook een andere megadoos opening in beeld. Met 15 megadozen. Wat ook super chill is. Niet zoveel als deze. Dit was niet normaal. Ik wil nog even heel kort kijken. 13 nieuwe items. Ja, nou ja, ik ga het niet allemaal. Het is lang genoeg deze video. Het is echt niet normaal. Ik heb hiervan genoten, jongens. Ik hoop nog een leuke video. Maar even kijken. Zien we de volgende video. En tot dan, mensen.